Professor De Grauwe, ik had een vraag voor u. U zegt daarnet dat u zei dat de privé veel schulden maakt. Ik veronderstel dat u het hebt op de banken, alleen dus de privébanken, en niet zozeer de privé in het algemeen. En, maar wat zegt u dan op het feit dat bijvoorbeeld in Amerika de kredietinstellingen aangemoedigd werden door de overheid, en zeer sterk aangemoedigd, om mensen leningen te geven die helemaal geen onderpand hebben. Dus mensen leningen geven zonder dat ze eigenlijk zeker zijn dat ze dat kunnen terugbetalen en ook niet als onderpand kunnen geven. En dat daar bovenop nog een oorlog gevoerd is, die zoveel geld heeft gekost, dat Amerika haar rente moest verhogen, waardoor de mensen hun leningen voor hun huizen niet meer konden terugbetalen als ze geen vaste rente hadden, maar een variabele. Ja, dan zijn dat toch beslissingen van politici. En geen beslissingen van privéondernemingen die de mensen ertoe aanzetten om eigenlijk ja, schulden te maken die ze niet kunnen terugbetalen, waardoor dat dan weer de overheid die schulden moet gaan dekken. Of die overheid zelf die kosten gaat maken voor een oorlog die eigenlijk ja, alleen maar geld kost. En daarnaast vraag ik me ook af, u zegt ja, de privé heeft daar een schuld, maar wat is eigenlijk de verantwoordelijkheid van al die instellingen die de banken controleren in de Europese landen? Hoe kan het dat wij zoveel ambtenaren te werk stellen, dat kost allemaal publiek geld, die dan uiteindelijk banken controleren, zeggen wie een daar directeur is, zeggen hoeveel geld ze in aandelen moeten stoppen, zeggen op welke manier ze hun portefeuille moeten ineensteken, en als ze iets fout doen, dan zeggen ze dat het is de privé. Allee, hebt u daar al onderzoek naar gedaan in hoeverre dat die politici en overheden zich eigenlijk met de privé zoveel bemoeien dat, ze, ja, dat de gevolgen inderdaad voor de consument zijn? Wel, misschien met de eerste vraag beginnen, professor. Ja, ja, dus om te beginnen wil ik u wat uitmaken dat ik het gehad heb over de eurozone en dus nu ook de Verenigde Staten. En wat dat gezegd over de Verenigde Staten is natuurlijk correct, maar dat is ook niet gebeurd bij ons. Hè. Die mate zoals in de Verenigde Staten, dat inderdaad overheidsinstellingen stimulans kregen hypotheekleningen te geven aan mensen die dat duidelijk terugbetalen. Dus dat is zeker een fout geweest. Maar goed, dit gezegd zijnde, ik denk niet dat het nuttig is van zich de vraag te stellen, is dat u de schuld van de privé of van de overheid. Het brute feit is dat in een periode voor de crisis in de eurozone, we hebben een beperkt op de eurozone, de overheidsschuld als procent van de bruto aan het dalen was, terwijl de privéschuld aan het stijgen was. Niet alleen van de banken, maar ook van de gezinnen in de hele eurozone. Bij ons in België is dat veel minder het geval geweest, maar in landen zoals Nederland, Spanje, Griekenland en nog een aantal andere, heb je dus een enorme opbouw gehad van schuld van gezinnen. En dat is gewoon een feit. En we weten dan eigenlijk uit de geschiedenis van het kapitalisme dat daar dikwijls gebeurt. Er zijn vlagen van optimisme, soms. En soms is dat het gevolg van een nieuwe technologische vondst of zo. Denk aan in de 19e eeuw de treinen, begin van de 20e eeuw de auto's. Dat zijn fantastische nieuwe vondsten die dan leiden tot nieuwe mogelijkheden, expansiemogelijkheden. En die worden dan door de financiële markten uitvergroot. Dat leidt tot optimisme, euforie, buitensporig veel krediet dat naar die sectoren gaat. Dergelijke fenomenen hebben we al tijd gehad. Daar moeten we ons ook niet voor sluiten. Hè. Dat is ingebakken in het kapitalisme. Dat is zo'n ding van optimisme, euforie, leidt tot te veel krediet, te veel schuldopbouw. Maar op het moment dat iedereen zegt, oei, dat was te veel. En dan krijg je een crash. En dan constateer ik ook dikwijls, vooral nu, de laatste 100 jaar, dat de overheden het puin moeten ruimen. En dat is niet eenmaal zo. En we moeten dus nu naar systemen gaan, systemen ontwikkelen, die ervoor zorgen dat die volatiliteit die ontstaat in de financiële markten wat ingedekt wordt. Zodat dat de overheid dan ook niet te veel puin moet ruimen. En als we dat, komen we ook tot het probleem dat u aanraakt, ja. De toezicht heeft duidelijk gefaald. Hè. Daar ga ik volledig mee akkoord. De toezicht heeft gefaald. Dus als er schuld is, is het altijd gedeelde schuld.
van, moet niet te vinden de moraliteitsloop aan, dat heeft gewoon gefaald, omdat men het niet gezien heeft. Mensen zijn die soms verblind zijn. En zowel de privé beleggers waren verblind, de toezichthouders waren ook verblind. Iedereen was euforisch. Het was fantastisch allemaal. Philippe, hoe kunnen we dat vermijden dat de toezichthouders in de volgende jaren dezelfde fouten maken? Dat is een stukje een technische vraag. Ik ben het eens met de professor die zegt van het is eigenlijk aan het kapitalisme dat er euforie en een stukje depressie is in het systeem. Anderzijds heeft het ook enorm veel voordelen. Ik verwijs naar heel de dotcom-bubbel, heeft er wel voor gezorgd dat op zich de wereld geconnecteerd is geraakt met fiber optics en we op zich op het moment, behalve in België, relatief goedkoop internet hebben. Dat heeft een andere manier. Dus het brengt ook voordelen met zich mee. Alleen denk ik dat in een normale business cycle komt dat ook de markt voor een stuk dat probleem zit. Het zijn de aandeelhouders die op dat moment de verliezen pakken. Degene die leden hebben dan de bondholders, die komen erin als nieuwe aandeelhouders en het bedrijf kan zo niet opstarten of verdwijnt. En dat is een normale, dat is een creative destruction in een normale kapitalistische economie. Alleen hebben we nu gezien de laatste jaren dat de overheid zich meer en meer opwerpt als een soort van laatste redmiddel. En wat krijg je dan? Ja, dan krijg je natuurlijk nog meer speculatie. Want wat gebeurt er? Een bedrijf, en zeker een bank, weet dat hij zal gered worden door de overheid, maar hij heeft een probleem. En denkt van ja, ik neem nog maar een laatste risico, al of niks. Valt het mee, is de winst blijft bij mij, valt het tegen, schuif de winst het verliezen door naar de overheid. Dus die mentaliteit moeten we echt wel doorbreken. En hoe los je dat op? Het probleem van de regulatoren is natuurlijk gekend. Hè. De bankcommissie in België is nu omgevormd tot de FSMA. Die bemoeide zich met elk klein detail van de financiële instelling. Wie mocht er bestuurder zijn en wie niet. Welke papieren moesten er gebruikt worden, welke meer. Maar de fundamentele balance sheet hoe zo'n bedrijf in elkaar staat, het businessmodel erachter. Dat werd dikwijls over het hoofd gezien. Dus hoe lossen we dat op naar de toekomst toe? Ik denk dat je daar een stukje opnieuw een Europees verhaal moet ombouwen. Zeker voor die grote banken, dat je toch ook een stukje Europees toezicht houdt. Voor kleinere banken kan nationaal toezicht moeten bestaan. Maar hey, ik ben geen econoom, maar daar is echt een technische uitleg en een aantal technische voorstellen voor om de regulatoren beter uit te rusten, een beter zicht te geven. Dat maakt naar boekhoudregels en dergelijke meer. Dus daar zijn nog een aantal maatregelen te nemen, Europees en nationaal. Om dat toezicht te versterken en ervoor te zorgen dat de speculatie en de producten die we vandaag gezien hebben, ofwel duidelijker worden getoond in de balans van de banken, zouden ze ook beter gecontroleerd kunnen hebben, of zo'n producten zouden verdwijnen door een nieuwe regelgeving. Ik wil ook mensen even meegeven dat toch op het moment dat overheden die waarborgen beginnen geven voor banken, dat er dan tegelijkertijd ook een sterke controle moet zijn. Want anders heb je echt wel een probleem dat je dus aan de ene kant de gigantische mogelijkheid krijgt van een waarborg te geven, zonder dat daar een regulatorische controle tegenover staat. Wat eigenlijk het geval was de afgelopen jaren. Volgende vraag.